Zal ik het hier ophangen? Die moet je het laatst doen. Misschien moet je het even lekker zelf doen. Die had je ook alweer uitgenodigd, die ook weer mee zou gaan. Michelle? Michelle? Michelle Bergwijn? Is dat niet die rare bommoeder? Doe niet zo belachelijk over mijn vriendin. Ze is net ontslagen. Ze kan best een vakantie gebruiken. Slagen? Waarom? Dat is toch leraar? Haar nieuwe methode seksuele voorlichting werd niet zo op prijs gesteld. Sleutels? Sorry dat ik zo laat ben. Leuk dat je er bent. Liefje, sleutel? Nee. Lang geleden. Ja, lang geleden. Heb je de sleutel? Ik heb een heel gesprek met mijn ex gehad. Hij zei, nou, op vakantie gaan is ook lastig. Ja. Geldprobleem. School. Dave, sleutels. Die heb ik niet, Dave. Het is jouw camper. Zijn de sleutels kwijt? Nee hoor, die zijn niet kwijt. Die zijn alleen even weg. Dave, het enige wat jij moet doen is zorgen dat die camper rijdt. Waar zijn de sleutels? Ja, hier is hij niet. Even daar zoeken. Waarom heb jij eigenlijk een thuisdoos mee? Ik had even niks anders. Verdomme, Dave. Doe nou ook eens wat. Wat zit er in die doos? Hou nou eens op over die doos. Nee! Hou nou eens op Nee, die doos. Ik wilde alleen maar een leuke vakantie. Ah, net op tijd voor niks, joh. Je hebt honger, hè, mannetje.
sleutels gevonden.